Jongen, jongen, wat een weer. Dit is geen regen meer, dit is een waterval. Natuurlijk weer stuur je er geen hond de straat op. Ja, ik noem het maar weer pech hebben vandaag, hoor. Zou ik eindelijk na al die lange maanden Saar weer eens in mijn armen kunnen sluiten. Weer eens een lekker bakje koffie kunnen drinken. Weer eens een lekker koekje kunnen eten. Nou, kijk even, is het zulk vreselijk weer. Kan ik toch niet naar buiten gaan? Ja, kan wel. Ik heb er ook geen zin in om me zo nat te laten regenen. Nou, ik vind het mijn pechje door. Ik voel het alweer, ik kom mijn hooibergje weer niet uit vandaag. En had ik nou nog maar een knap pleurepluutje, dan zou ik zeggen, ja, hier zo, dat is alles wat ik heb. Dat is toch geen pluur? Dat ding is wel lekker safe. Een safe pluur is het. Of een paar is safe. Ja, nou, ik had je eigenlijk zo in de vorder moeten gooien, weet je dat? Maar omdat ik een heer ben en graag een paar de pluur wil dragen, hou ik je nog een tijdje. Maar voor mij, een gammele vriend. Ja, met jou praat ik helemaal niet meer. Jij hebt me zo verschrikkelijk in de steek gelaten. Mm. Ik maak het op de kietel, zit een gatje in mijn zool. Ik heb er niet mee op stap. Ja, met jou gaat, jij bent braaf. Dat gaat tenminste nog een beetje. Maar dat, een en al ellende. Dat is dat. En weer. Het blijft gieten ook. Eet troost, mijn handen hoef ik niet meer te wassen. Het ziet er niet naar uit. Dit is vandaag nog opknapt. Nee, Saar, het spijt me. Ik kan niet naar je toe vandaag. Misschien morgen. Of overmorgen. Anders kom ik van de winter. Ik weet het ook niet meer. Ik ga me weer tukken. Zo, eerst maar eens even liggen, want dat is zo vol. Staat zo naar. Oh, wat een vreselijk weer. Oh, oh. Dus het is niet gewoon. Zo. Op de kachel voordat die uitgaat. Zo. Ja, die brandt lekker. Prullenbak weg. En dan nog aardappelen schillen. Komt voor elkaar. Meneer, wat ziet u eruit? Het lijkt wel of u in het water gelegen hebt. Het lijkt er ook veel op, Saartje. Het water valt met bak uit de hemel. Ja, meneer. Huh? Wat een weer. Wat gaat u gauw in de keuken er vanuit brand heerlijk. Okay. Ik zet de prullenbak even weg. Ja, meneer. Goed, Saartje. U had wel een verkoudheid op uw hals kunnen halen. Ik zeg nog zo, neemt u paraplu mee. Dom van wat ik je raad niet heb opgevolgd, Saartje. Maar ik heb zo'n gruwelijke hekel aan zo'n ding, hè? Ja, maar het is hier heerlijk warm, Saartje. Nee, gaat u bij de kachel zitten. Dan droogt u veel vlugger op. Oh, nee, nee, alsjeblieft niet veel te dicht bij het vuur. En wat heb je nou dan opgedroogde burgemeester, Saartje? Ja. Saartje, de tafel is zo leeg. Wat bedoelt meneer? Als er nou eens een heerlijk, geurig, vers kopje koffie op stond. Kijk eens, meneer.
Het water staat erop, de koffiepot staat al klaar. Nog even geduld, meneer. Lieve mensen, wat ben ik nat. Ja, wat een vreselijk weer, meneer. Moet u eens horen. Tja, wat een weer, hè? Dat is toch om geen hond eruit te sturen. Geen hond en geen kat, Saartje. En al die arme mensen. Die voor hun beroep de hele dag op straat moeten zijn. Ja, die geen dak boven hun hoofd hebben. Geen dak boven het hoofd, haar kop. Kom nou, Saartje. Wie heeft er nou tegenwoordig geen dak boven het hoofd? Wat heb je opeens? Je kijkt zo treurig. Ik denk aan Siebertje, meneer. Aan Siebert, hoezo? Die heeft geen dak boven zijn hoofd. En niemand denkt aan hem. Behalve jij dan, Saartje. Ja, maar daar heeft hij ook niet veel aan. Maar dat is waar ook, meneer. Dat heb ik helemaal vergeten te vertellen. Ik was gisteren bij Malle Piet. Ja. Bij Piet van Dijk, hè. Maar die heeft het weer gehoord van voorman Bol. Dat Siebertje op weg was hier naar het dorp. Oh, mooi. Daar komt onze zwerversman vandaag of morgen wel weer eens een keer opduiken, Saartje. Ik hoop vandaag, meneer. Wie weet, kun jij je vriendje weer eens heerlijk verwennen. Ja, meneer. En nou dacht ik... Ja, wat dacht je, Saartje? Nou ja, zou u... Nou, wat zou ik? Zou u nou de veldwachter niet kunnen vragen als die straks komt, hè? Of hij naar Siebertje uitkijkt en vraagt of hij weer gauw hier komt? Ja. Misschien heeft u zelfs nog wel een karweitje voor hem. Een karweitje? Gemeentesecretaris bijvoorbeeld, of wethouder voor publieke werken. Doe nou niet zo flauw, meneer. U weet best wat ik bedoel. Nee, een werkje waar hij zich nuttig mee kan maken. Bijvoorbeeld... Een nuttig werkje. Ja, dan verdient hij meteen zijn kostje ook. Nuttig werkje, Saartje, nuttig werkje. In de tuin misschien. Ja. Oh nee, dat kan echt niet met dit weer. Nou, maar het tuinameublement. Kan hij weer in de tuin zijn? Nee. U zei zelf laatst nog dat het zo... Nou begrijp ik je. Ik zei dat het er zo verveloos uitzag. Ja, meneer. En dan zou Siebertje toch best kunnen afschuren en een verfje geven? Goed, Saartje. Zodra onze zwerversman weer komt opduiken, mag jij hem die opdracht geven. Tevreden? Fijn, meneer. Kijk eens. Koffiewater kookt ook. Ja, en nou een kopje koffie, want dan zit ik gewoon aan te snakken. Ja, meneer. Het regent nog wel, maar daar wordt het lichter en daar is het weer donkerder. Maar het houdt op met zachtjes regenen. Zou ik het er toch proberen? En ik moet eerlijk zeggen dat ik wat trek heb, dan mag ik om. Dan toch ik op weg naar Saar. Ik doe het. Dan ga jij met me mee. Tenminste, hè, als je aardig tegen me bent en braaf en met een klein beetje beschermd. Niet helemaal, maar een klein beetje. Hè, tussen de gaten kan het net lekker droog blijven. En als jij dan ook je best doet, en een beetje braaf, en met een beetje beschermd van onderen, dan zit ik tenminste goed. Dan kom ik niet toe helemaal. Drijf naar dan. Doen we? Ja? Samen afgesproken. Daar gaat hij dan. Oeh! Toch eens lekker verbouwen. Hé. Hupsakee. Op. Nee. Juf. Ja, daar begint het al. Vreselijk weer. Goed, zit hem op. Zet hem op. Dag, Edelachtbare. Dag, juffrouw Saartje. Jij komt als geroepen, veldwachter. Ja, Saartje en ik hebben juist over jou gesproken. Ja, veldwachter, meneer en ik hebben over jou geroddeld. Geroddeld? Ja. Over mij, juffrouw Saartje. Ja. Dat zie je eruit. Je lijkt meneer wel. Ja. Je hebt er ook zo nat laten regenen. Ja, juffrouw Saartje, maar meneer die hoeft niet. Voor mij is het een dure plichtje, voor dat Saartje. Dat is heel juist, veldwachter. Hoe natter, hoe beter. Een veldwachter staat voor niets, Saartje. Ga zitten, veldwachter. Krijg je een kop koffie. Zit hier, voor Saartje. Ja. Dan wordt die prachtige stoel, die wordt kletsnat. Oh, die kan er heus wel tegen, hoor. Wat doet meneer? In elk geval beter dan ik, Saartje. Kijk eens, veldwachter. Lekker kop koffie. Oh, graag, juffrouw Saartje. Dat zal je goed doen, hè? Ja, dank u wel, hoor. Zo, nog iets te rapporteren, veldwachter? Nee, meneer. Nee, helemaal niet. Of ja, toch? Het regent dat het giet buiten, meneer. Ja, ik dacht dat ik dat al wist, maar toch fijn dat je het ons even komt vertellen. En in deze gezellige keuken zou je het bijna weer vergeten. Ja, Saartje, schenk mij ook nog maar een keertje. Ja, meneer. Zo. Nog iets van uw orders, edelachtbare? Nee. Ja, dank u wel. Ja, toch iets. Ja, meneer. Nou, als het allemaal schrijfwerk is. Ja, en dat komt, meneer, ik bedoel met de weersomstandigheden buiten. Schrijfwerk? Ja, meneer. Nee, ik wou jou iets heel anders vragen, veldwachter. Meneer beveelt en ik gehoorzaam. Onze veldwachter is toch maar een grapje. Ja. Ach, meneer. Alles op zijn tijd. Ja, nou, ter zake. Saartje hoorde gisteren bij Van Dijk dat Zwieber weer op weg is naar ons dorp. Wat? Vind je dat niet enig, veldwachter? Ja, juffrouw Saartje. Enig.
wil. En Saartjes hart smelt van meelij voor die zwerver. En ik heb een opdracht voor hem, veldwachter. Dus dat jij je koffie op hebt, informeer nader bij Van Dijk. Misschien weet hij iets meer. Zoek Zwieber op en breng me zo mogelijk hier. Meent u dat nou, meneer? Je meende, waarom zou ik dat niet meenen, veldwachter? Nou, ik ben al zo nat, meneer. Natter kan het niet. Natter kan niet, dat zei je al. Dus ik kan op jou rekenen. Ik dacht, meneer, dat... Dat plicht voor alles gaat. Hè? Je bent een kraan van een kerel, veldwachter. Zo, ik hoop je spoedig terug te zien met Zwieber. Tot Joris, bij de lachbare. Arme ziel. Veldwachter, hier, neem een paar koekjes mee. Nou, eentje dan, je versaatje. Zie je nou, een veldwachter, hè, je versaatje. Je kan overal voorop draaien. Ja. Ik ben in mijn zak steken, buiten regent het dat het giet. Dag, veldwachter. Huh? Oh ja, dag, je versaatje. Oh. Ik ben toch blij dat hij het doet. Als je Zwiebertje nou maar gauw vindt. Zo. Zolang je kan opvertellen, gaat het nog. Maar het is allemaal voor de belasting, tegen jou gezegd. Ja, daar zoegen we en daar zweten we maar voor, Jaco. Ja. Ik had eigenlijk nog met het karretje erop uit moeten gaan om een paar spolletjes weg te brengen. Maar dit weer. Die veldwachter! Jongen, jongen, heb je zwemles genomen? Zwemles genomen? Je lijkt wel een verzopen kater. Moet je dat zien, Jaco? Niks te Jij bent je verzopen kater. Nou. Je moet een beetje op je woorden passen, Van Dijk. Je spreekt altijd nog tegen de veldwachter. Ja, rustig, rustig, veldwachter. Bluswater genoeg buiten. Ja, ja. Wacht even, dat is onherbiedig als ik zat te lachen. Vertel eens op, waarmee kan ik je van dienst zijn? Weet jij misschien waar die zwerver uithangt? Zwerver? Zwiebertje bedoel je? Ja, die mooie kameraad van jou. Ja. Wie anders? Huh? Ja. Waar die uithangt, bedoel je? Ja, dat vroeg ik je. Ja. Heb je hem nog gezien? Nou, dat is te zeggen. Nou, ik draai er nou niet omheen, alsjeblieft, hem vertel. Hup. Een maand of vier geleden, ja. Een maand of vier, man, dat bedoel ik helemaal niet. Ik bedoel, heb je hem kort geleden nog gezien? Nee, net wat ik zeg. Precies 4 maanden geleden. Oh. Ja. Dus dan weet je niet waar die nu uithangt natuurlijk, hè? Nee. Ja, dat wil zeggen. Voerman Bol vertelde me gisteren dat hij hem nog gezien had in de buurt van de Looidijk. Hij is op weg hier naar het dorp. Oh, wacht even. Ja, in de buurt van Markedam. Ja, dat ken ik, dat ken ik. Als je nou hierheen gaat... Ja, dat weet ik allemaal, man. Oh. Zeg. Was het dan 's morgens of was dat 's middags dat hij hem gezien heeft? Nou, ik dacht dat hij zei 's morgens, heel vroeg. Oh ja? Ja. Nou, dan kan hij nou niet ver af mee wezen. Nee. Nee, dat is zo. Jongen, jongen. Ja. Wat dan weer, zeg. Ja, regent. Neem me niet kwalijk. Nou, ik heb hem nog niet gezien. Leuk, hè? Nee. Heb jij hem nog niet gezien? Nee. Of ga jij met die nare grapjes van je, alsjeblieft. Oh, vreselijk. Jongen. Zeker met zijn verkeerde been het bed uitgestapt, Jaco. Het is niet te hopen dat Zwiebert hem tegen het lijf loopt. Met hem binnen de rapen gaar, hoor. Nou. Wat een noot weer. En ik heb nog zo tegen je gezin dat je braaf moet blijven. Dan laat je toch al het water erdoor. Ga je hele natte zoek in. Ho! Nou heb ik je eindelijk gevonden, mannetje. En dan probeer jij weer de benen te nemen. Dat zou je niet lukken, hoor. Laat me los, Snor. Kom, laat me los. Ik heb niets gedaan. Je hebt nooit wat gedaan, hè? Nee. Maar je gaat wel met me mee. Nee, ik ga heen waarheen ik wil. En daar heb je niks mee te maken. Nee, als ik eenmaal gevonden heb, dan laat je niet meer los. Je gaat ogenblikkelijk met me mee. Ja. Dat had je gedacht. Maar dan weet je nog niet wie ik ben, hè? Nee. Ik blijf hier en ik ga niet met je mee. En je hebt met je vinger van me af te blijven. Zo. Ja. In naam van de edelachtbare heer de burgemeester, meezeg. Oké, goed. Ik ga mee, omdat ik het zo vreselijk vriendelijk vraag.
Maar dan wel een beetje vriendelijk zijn tegen Zwiebertje, hè? Vlieg toch op. Rare kwast dat je bent. Goed, ik vlieg. Oh, hey, kom hier. Kom hier, zeg ik. Staan blijven. Ja, staan blijven. Ja, zeker. Vertellen, dan blijven we maar één ding over. En dat is mijn zwaard te trekken. Oh, zo mannetje. Als je nou... Dat zal ik je betaald zetten, vooruit. 1, 2, 3. Ik vind dat toch, hé? Daar zo, heb je dat? Ja, au. Weet je wat jij bent? Je bent een vervelende, miserige, nare treiteraar. Je bent een vervelende snor met een ontiegelijke, vervelende venteren. Je bent een held op sokken. Je bent. Als ik wou zeggen wat ik eigenlijk in mijn gedachten had, dan zou ik zelf niet eens luisteren naar wat ik zou willen zeggen. Begrijp je dat? Ik knijp niet zo hard, man. Ja, zeker, hè. Mijn andere arme onschuldige mannetjes omsluiten. Maar als er echt dieven en boeventuig in de buurt is, dan ga je te loop. Wat zeg je daar? Als ik jou maar zo mijn grote kop maar eens een beetje dicht houden, begrijp je dat? Als ik dat rapporteer, mannetje, dan ga je voor minstens 2 maanden gevangenis in. Wegens het beledigen van het openbare gezag, begrijp je dat? Oh ja? Ja. Ik zou je dat anders vertellen, ze moeten hier op sterk water zitten. Regenwater, dat helpt niet. Nee, sterk water. Ja. Nee, man, dat ben je nat, vies, moe. Weet je wat jij doet? Als je thuis komt, moet je meteen op de strijkplank gaan liggen. Dan heeft Cordelia vanavond haar handen vol aan je. Ach man, hou je kop toch. Ik ben de kop van jut niet. Nee, was dat maar waardevolle. Ga eens lekker op los timmeren, mannetje. Ja. Wat is dat voor een minderwaardige doel, veldwachter? Kunt u die arme man niet wat vriendelijker behandelen? Ach, dame. Ja, dat is waar, hoor. Maar hij heeft me vastgepakt en ik heb niet eens wat gedaan. Ik ben onschuldig. Ik ben niet bezig aan het uitoefenen van mijn plicht. Ongepast, veldwachter. Als die man onschuldig is, heeft u hem los te laten. Samen de woorden uit de mond. Dank u wel, vrouw. Ach, jij. Hou je brutale mond dicht, jij. Misschien mag u hier lopen. Misschien heeft u daar het recht toe. Maar u heeft helemaal het recht niet om zich met mijn zaken te bemoeien. Zo, en jij niet met de mijne. Wie zit? Ik zou maar eens een toontje lager zingen, veldwachter. Ik hou er niet van om afgesnauwd te worden. Zo, ik ook niet. Had je net gezegd, wezen? Oh ja, ik heb u er net gezegd. Het komt er nou van, hè? Al die brutale woorden van hem. Omdat u zich met mijn zaken bemoeit. Nou, ik zou maar eens een beetje oppassen, veldwachter. En laat die man los, dat raad ik u aan. Anders zou ik eens mijn tante kunnen waarschuwen. Uw tante. Nou, uw tante of uw grootje, dat laat me steenkoud, begrijpt u dat? Ja, dit zijn mijn zaken. En mijn zaken gaan u en uw tante en uw grootje, wie nog meer, niks aan. Heeft u dat goed begrepen? Oh ja, en weet u dan wel wie mijn tante is? Ja, van mijn part is het de tante van Prikkenbeen, of de moeder van Prikkenbeen, of de vrouw van Prikkenbeen. Daar hebben we allemaal niks mee te maken. En nou, maak dat u wegkomt, kan ik die zwerf even wegleggen. Natuurlijk, alleen u vergist zich. Waarom? Mijn tante is toevallig niet de vrouw van Prikkenbeen, maar de barones van Toetelaar tot Stoethaspel. Van het kasteel? Als u die eenvoudige buitenplaats een kasteel wilt noemen, ja, meneer de veldwachter. Nou, ik zou... Pak nou je borst me nat, Brom. Het regent niet alleen, maar dan gaat het nog stormen ook. Ja, maar dan dame, dan bent u. Ik ben een dame, ja. Dat is waar, dat ziet u goed. En ik zou die man maar loslaten, meneer. Ja, maar... Dat is mijn opdracht, ziet u? Opdracht ja, is ja. Opdracht. Ja, dat heb ik meer gehoord. Een arme onschuldige man in te rekenen, dat kunt u. Nee, hij moet naar de burgemeester. Zet dat maar uit uw hoofd, veldwachter. Uw naam? Nee, zet hem met Zwiebertje. Zwiebertje? Ja. Zwiebertje gaat met mij mee. Wat? Ik zei, Zwiebertje gaat met mij mee, dat is toch duidelijk, niet? Ja, dat is toch duidelijk, niet, hoop ik. Hè? Je hoort wat deze lieve dame zegt en ik zal maar gauw doen wat ze zegt. Bovendien, moet ik eerlijk zeggen, de barones is de schoonzuster van de edelachtbare heer de burgemeester. Vergeet het niet. Ja, schijn ook te huilen. Dat kan niet horen, dat mag niet. Ik heb een opdracht. Vergeet uw opdracht maar, veldwachter. Kom, Zwiebertje, ja. Gaan. Goed wel. Aju. Dat is mag, Wiggybuit. Dat mag niet, dat kan niet. Je blijft hierin, ga met mij mee. Hé, red hem uit de handen van deze woeste kerel. Anders ben ik verloren. Dat kan niet! Dat mag niet! Ik heb opdracht! Dat kan niet! Ik heb opdracht om jou bij de burgemeester te brengen. En ik zal je bij de burgemeester brengen. Oh, ze zwaait wat. Voilà. Ah, Jacobus. Ja, je kijkt misschien een beetje vreemd op, hè. Dit is Zwiebertje.
Zwiebertje met de we. De we van, met de we. Neem me niet kwalijk, Zwiebertje. Jacobus, dit is Jacobus, onze huisknecht, ah. Zwiebertje. Dag Jaap. Hij zal zorgen dat je iets warms te drinken krijgt. Maak het je gemakkelijk? Neem een stoel. Jacobus, laat jij dus iets warms voor meneer maken? Hij kan hier in de hal op me wachten. O ja, is mijn tante boven? Nee, freule. Mevrouw de baronesse is in de salon. Dank je, Jacobus. Tot zo dadelijk. Ja, heel goed geluid. Heel goed. Vind je dat een ding? Met de schoenen. Met de sokken. Niemand die hem aanpakt. Hop! Staan blijven. Staan we in de baronis, zei ik, zie te kon. Meneer is veel te nat voor zo'n mooie bank. Ik zal een krant voor meneer halen. Nee, dank u wel. Ik hoef geen krant. Ik lees nou de krant, want er staat alleen maar slechtigheid in. Meneer moet er niet aan lezen. Meneer moet er alleen maar op gaan zitten. Gebruik de adel daar zijn kranten voor. Dat is ook een rare gewoonte. En dan die huisknecht, dan is ook net de generaal. En dan die stem van iemand. Oh, die niet. Nee. Ik zal je zien. Waar ik nou in terechtgekomen ben, dat hou je ook niet voor mogelijk. Een baronist die dwars door de hal heen stuift. Wat een rare gewoonte. Ze zeker een krijgertje spelen. Daar begrijp ik niks van. Nou ja, dat zou ik zwaar nooit zien doen. Bij ons in de keukens. Alsjeblieft, uw zetel is gereed, meneer. Meneer. En doe me nou een plezier eens, ga nu eens even uit met dit gemeneer, want dan word ik zo zenuwachtig van, zeg maar gewoon een zwiepje, dan voel ik me tenminste thuis. Hé, ik zit. Hang eens op. Over! Kom maar eens hier. Weet jij misschien ook waar de freule aan het uithangen is? Ik ben geen obermanneer en een freule hangt niet laat staan ergens uit. Zij is in conferentie met mevrouw de baronesse. Ach, ze doet me nou een plezier. Ik zag de baronet net nu de hal instuiven. Een barones stuift niet, meneer. Een barones schrijft. Niet waar? Ik zag het zelfs, de stoof. Een barones stuift nooit. Nou, dan zie ik ze zeker vliegen. Daar ziet meneer wel naar uit. Dit. Ik zal meneer niet tegenspreken. Daar stooft ze weer. Pardon? Niet meer de baronis. Die kijk, schijn het toch eens uit met je pardon. Ik zat er zelf door de treuning van de lap. De leuning van de trap. Te turen. Door de leuning van de trap. Ja, de baronis kijkt door de leuning van de trap. Ja, ik begrijp het. Meneer ziet ze waarschijnlijk voortdurend vliegen. Ik zal een glaasje water en een aspirine voor meneer halen. Dan komt meneer wel tot rust. Dan kom ik tot rust. Die kakadoris die denkt dat ik zie vliegen. Die vrije is zelf zo getikt, dus ik weet niet wat. Vandaar dat pak wat hij aan hem. Het is net generaal Napoleon de Bonaparte. Ja, mijn lieve nicht, ik vind het een precaire kwestie. Zo'n wildvreemde man, opgebracht door een veldwachter. En jij mengt je erin. Jij neemt het voor die vreemde op. Jij ontvoert een arrestant en brengt hem hier in mijn huis. Nee, kindje, je hebt je hand in een wespennest gestoken. Heus, tante, die man had niets gedaan. Wordt zomaar opgepakt. Tante, goed, het mag dan een zwerver zijn. Maar zo'n mens heeft toch ook recht op een eerlijke, menslievende behandeling? Nou, laat hem dan een boterham geven en stuur hem dan weg. Dat is mijn standpunt. Nee, tantetje, dat mogen we niet doen. Dit is een fatsoenlijke kerel. We zullen hem moeten beschermen, zolang als dat nodig is. Zo, hoe weet je dat? Oh, tante, dat voel ik. Het is een eerlijk mens. Je kunt het uit zijn oogopslag zien. Tja, maar er komen moeilijkheden van, Nicolien. Je maakt het me erg moeilijk. Je weet, ik hou van goed doen. Ik vind goed doen iets verrukkelijks. Maar alles heeft zijn grenzen. Zomaar een wilde zwerver in huis halen. Ha, er zwerft al genoeg raar volk langs de wegen. Nee, daar stel ik mijn huis niet voor open. Voor raar volk niet. Akkoord, tantetje. Maar dit is een doodgoeie arme kerel die geen mens kwaad doet.
heus, tante. Zet uw goede hart open. Die kerel moet geholpen worden. Nou, en met dit noodweer kunnen we hem toch ook weer niet zomaar de straat op jagen. Dat vindt u toch eigenlijk ook, hè, tante? Ja, maar er komen moeilijkheden van, Nicolien. Tante, een barones van troetelaar tot stoethaspel laat zich door geen moeilijkheden uit het veld slaan. Integendeel, dat hebben u en oom nog nooit gedaan. Ja. En uw menslievendheid is bekend. Ja, als het je zo stelt, Nicolientje, ja, dan moet ik je gelijk geven. Ons geslacht heeft door de eeuwen heen alle moeilijkheden getrotseerd en overwonnen. Goed, breng die man hier. Tante, ik wil hem spreken. Ik wist het wel. U bent een schat. Ik ga hem meteen halen. Ah, waar heb je hem gezet? Hij wacht in de hal. Ik ben zo terug. Ik moet geen slikkie en geen slokkie. Je moet niet zo zeuren. Nou moet jij eens. Ja, goed, maar laat hem. Jacobus, wat mankeert jou? Mij, freule. Deze heer misdroeg zich. Hij gooide een glas water over mijn livraai. Mijn livraai! Er is geen sprake van een livraai! Dat is niet waar. Hij begon. Hij heeft me gedraaid met een glas water en een natuurlijk sprintje. Mijn livraai. Nou maar mee. Ja, niet zo maar. Schande voor het huis. Maar ik zal het keeltje nog verkrijgen. Zo. Dus jij bent de man over wie Nicolien me gesproken heeft. Waarom sta je mij zo aan? Ja, je bent niet zo jong als ik dacht. Ik zie u nou niet zo pijlsnel door de hal stuiven. Stuiven? Ik? Hij is nog een beetje in de war, tante. Al die opwinding van vanmorgen ook, hè, zwiebertje? Ja, juffrouw. Ach, je moet geen juffrouw tegen haar zeggen, man. Je moet hem met freule aanspreken. Ja, doe nou, tante. Altijd de vorm in acht nemen, Nicolien. Je weet, daar ben ik op gesteld. Ja, freule. Nee, mij moet je met mevrouw de barones aanspreken. Ja, mevrouw de barones. Zwiebertje, ga zitten. Ja, dankjewel. Nee. Nicolien, je ziet toch dat meneer zijn kostuum kletsnat is? Ja, geef hem die maar. Geef hem die, waar? Oh, daar. Oh, pardon. Alsjeblieft, Zwiebertje. Oh. Dank u zeer. Zo, en als jij weer... Het krukje stond verkeerd, mevrouw. Neem me kwalijk. Ja, Nicolien, als jij nu even de kamer uitgaat, ik wil onze man graag even alleen spreken. Maar tante, ik... Maar mag dus over mij maar niet ongerust, hoor. Ik zit hier erg goed en ik kan het erg goed met mevrouw vinden. Ik ben ook niet bang voor mevrouw, want ik heb voor nu geen angst te duchten, hè, mevrouw. Sliepertje toch. Ja. Ja, zei ik iets verkeerd dan? Ik ben echt niet bang voor mevrouw. Nee, dat al goed, al goed. Ga maar, Nicolien. Ja, maar. Ja, tante. Zwiebertje, zal ik die paraplu dan maar even meenemen? Hey, mijn paraplu, ja. Ik zet hem wel in de hal. Ja. Netjes gedragen, hoor. Ja, om me niks gedragen, hoor. Zo. Dus jij bent Zwiebertje? Om je te dienen, mevrouw. En je hebt een moeilijk leven, man. Moeilijk. Nou, nee, dat zou ik niet direct willen zeggen, moeilijk. Ik heb soms moeilijke ogenblikken. Moeilijke ogenblikken? Ja. Hoe bedoel je dat? Hoe bedoel ik dat? Heeft u Broms nog wel eens achter u aangehad? Dat is echt geen pretje, mevrouw de baronis. Daar kan ik over meepraten. Oh. Maar haal jij dan nooit eens een streekje uit? Wat zei u? Of je nooit eens een streekje uithaalt? Streekjes haal ik nooit uit, mevrouw. Nee. Zo, en waarom zit de veldwachter dan achter jou aan? Ja, dat weet ik ook niet. Dat is een vreemde gewoonte van hem. Ik bedoel, dat doet hem plezier. Dat, zomaar, daarom. Ach, kom, je wil me toch niet wijsmaken dat jij niets uitvoert en dat de veldwachter je toch achterna zit? Ja, dat weet ik ook niet, mevrouw. Ik bedoel, ik voer nooit iets uit. Toch zit hij me altijd achterna. Ik heb niks gedaan. Ik ben onschuldig. Ja, dan heb jij een droevig leven, man. Ja, dat kan, mevrouw. Ik maak wat ik ervan maken kan. Maar als ik u zo hoor praten, krijg ik medelijden met mezelf. Kijk eens, man. Ik hou van goed doen. Ja. Ik vind goed doen iets heerlijks. Maar, ik vraag mezelf ook altijd af, is hij of zij wel de moeite waard dat ik hem of haar goed doe? Nou, als u het over bronzen hebt, dan zeg ik nee, mevrouw, niet doen. Dat is geld weggesmeten, dat is zonde. Daar mag u geen zoe aan verspillen. Nee, dat is niet... We hebben het hier over jou. Dan kan u uw gang gaan. Nee, dan hoef je op geen cent te kijken. Dan gaat u maar rustig in gang, mevrouw, hoor.
Dat is allemaal goed. Nee, ik wist onmiddellijk dat ik het goed met u zou kunnen vinden, mevrouw. Dat zag ik op het eerste gezicht. Nou, zeg, wat zijn dat voor manieren vooruit? Ga zitten of... Ga zitten. Nee, ga liever maar de kamer uit. De kamer. Wacht in de hal op me. En vraag voor Nicolien of ze even bij me wil komen. Ja. Tot ziens. Ja, mijn krukje. Tot ziens. Mijn krukje. Mijn krukje. Tot ziens. Hartelijk dank voor het babbeltje. En tot, tot ziens. Pardon, tot ziens. Geen onaardig ventje. Tikje onbeholpen. Maar wat kan zo'n mannetje gecompliceerd doen? Tja. Toch maar eens bij mijn zwager naar hem informeren. En ga nou maar naar de vrouwen, zei ze. Ja, zoek de vrouwen nou eens in zo'n huis, in zo'n kasteel. Deuren, deuren, daar een deur, achter een deur, zij een deur. Ja, kan ik boven ook gaan zoeken. Nee, ik heb ook zo weinig zin in. Om bovenop de trap te zoeken. Oeh. Dat is ook een handige manier. Hallo. Lekker leukie. Hierop, moet jij even weg. Niet erg? Nee. Zit ik jou even weg? Hé! Zo. Lekker niet. Hier. Op de grond, zeg ik hem. Val ik mijn rempeltje over het drempeltje? Zo, daar moet ik. 1, 2. Gebouwen. Wie zou dat kunnen wezen? Waar is mijn been? Kom. Ah, meneer de veldwachter. De baronet spreken. Arresteren. Arresteren? Daar! Ga op zijn luchtbrandelijke hebben. Dat mag ik moeilijk hebben. Nou? Maak dat je wegkomt, geweldenaar. Fort, Jacobus, gooi dat heerschap de deur uit, alsjeblieft. U hoort wat de vader zegt. Eruit! Zo krijgen we nou! Hé, ik ben het gezag! Smiedertje, je hoeft niet bang te zijn, hoor. Nee. Nee. Wij zorgen wel dat die geweldenaar jou niet te pakken krijgt. Oh, vrouwen, als ik u niet had... Ik waarschuw jou! Ga weg, kerel! Wat? Smiedertje, Smiedertje, je hoeft niet bang. Hoor je me? Ja, hè? Ja. Je hoort me. Oh, Smiedertje, wij zorgen wel dat hij niet te pakken krijgt. Wees maar niet bang. Huh? Nee. Ja. Zo. En nou is het uit met die grapjes, mannetje. Verzet tegen het openbaar gezag. Dat zal je duur te staan komen. Jij gaat ook mee. Je bent mijn arrestant. Zo. O, tantetje. Die woesteling is hier binnengedrongen en bedreigt ons. Ja, ja, ja. Hier wordt het gezag door de modder gesleurd. Hier wordt... Hier wordt niets, meneer de veldwachter. Hier wordt gedaan wat ik beveel. Vart, die sabel weg. Mevrouw de baronet. Deze kommerdijer, deze fietsmeres, wilde u arresteren en noemde mij een aangeklede aap. Mij arresteren? Zal ogenblikkelijk mijn zwager de burgemeester van dit schandaal verwittigen. Houd die kerel in bedwang, Jacobus. Nee. Oh, zo gaat het de goede kant uit, vrouw. De goede kant uit? Ja. Oh, wacht eens even. Jij bedoelt dat je jou weer wat beter voelt. Arme stompen. Als nieuwgeboren, vrouw. Mevrouw de barones, vergeef me alstublieft. Ik beken het. Ik ben veel te ver gegaan, maar ik... ik was ook door het dolle heen. Mevrouw, ik... Alstublieft. Niet de burgemeester waarschuwen. Ik ben alleen maar bezig met het uitoefenen van mijn plicht. Wou je dus beweren dat het jouw plicht was om mij te arresteren? Oh, nee, mevrouw, dat was een afschuwelijk misverstand. Dat is nooit de bedoeling geweest. Maar hij hier, Nou, nog mooier, het was het allereerste wat je zei toen je binnenkwam. Nee! Arresteren, brulde jij. Maar toch niet mevrouw de baronesse vertier. Zo dat kereltje daar, die zwiebertje, jij. Zo, die arme man daar dus. En wat heeft die arme kerel dan gedaan? Gedaan? Zover ik weet, niks. Zo, dus tegenwoordig wordt de eerste de beste zomaar gearresteerd zonder dat hij iets gedaan heeft. Zeer fraai. Buitengewoon fraai, moet ik zeggen. De eerste de beste. Maar dat is hij ook niet, maar ik... kerel! Ja,
laat hem nu maar los, Jacobus. Maar mevrouw! Loslaten, zeg ik, Jacobus. Hij is nu wel weer wat gekalmeerd. Oh. Zo, vriendje. Voor deze keer zal ik het nog eens door de vingers zien. Ja, mijn edelmoedigheid wint het van mijn verontwaardiging. Ja, Jacobus. Laat de veldwachter maar uit. Dank u wel, mevrouw. Maar eerst maar in stand, mevrouw. Dit is mijn opdracht. En mijn opdracht is mijn opdracht. En ik moet... Wat begin je nou weer? Zwijg, beambte! Eerst mijn huis binnendringen en dan nog praatjes maken ook. Mevrouw, mijn plicht. Het is mijn plicht. Jacobus, ik doe jij anders. Je plicht. En voer deze verstaande figuur de deur uit. Ja, goed. Goed. Maar jij, jou krijg ik nog, mannetje, hoor. Jij moet niet krijgertje spelen. Voorlopig ben jij hem. Aju! Jacobus? Wat? Mijn complimenten, man. Je hebt je heldhaftig gedragen. Dank u, mevrouw. En voor onze bezoeker afscheid neemt... Ja, mevrouw. Vraag Kokkie een eenvoudig, maar stevig maal voor hem klaar te maken. Juist, mevrouw. Een stevige, edoch eenvoudige maaltijd. Precies. Hartelijk dank voor uw bescherming, mevrouw. En ook voor de warme, stevige, eenvoudige hap. Geen dank, kerkje. Ik heb nu eenmaal een zwak voor liefdadigheid. Ja. Ja. Huh? En na de eten nemen wij nog wel afscheid. Na de eten? Ja, ik laat je nu achter in het gezelschap van mijn lieve nicht. Goed, mevrouw. Tot na de eten. Ga zitten, Zwiebertje. Ben je nou tevreden? Oh, ja hoor. Nou, ik moet u eerlijk zeggen, Saar is een lieve vrouw, maar... Nou, ik moet eerlijk zeggen, u bent bijna net zo lief. Saar? Wie is Saar? Of ben je soms getrouwd? Nee, dat niet, vrouwen. Nee. Saar is de huishoudster van de burgemeester. Dat is mijn beste vriendin. Al jaren en jaren. Nou, ik logeer hier pas voor het eerst. Ja. Ja, de burgemeester ken ik wel. Die is hier al eens een keer op bezoek geweest. Hij is de zwager van mijn tante, zie je. Maar Saar, nee, die ken ik niet. Ik wil haar erg graag eens ontmoeten. Dat is een vrouw uit duizenden. Oh ja? Ja. Die tante van u, die barones, ja. Ook zonder? Zonder wat? Ik bedoel, niet getrouwd, zonder man. Nee. Ze is wel getrouwd. Oh, wel getrouwd. Ja, maar mijn oom, ja. Ja, de broer van de burgemeester, zie je, ja. Hij is gezant. Verzand? Gezant bij de ambassade. Hij woont bijna altijd in Frankrijk. En tante logeert hier dan vaak. Oh. Ja, niet zo leuk voor uw tante, hè? Niet zo gezellig. Ach, ze komt hier voor de rust. Oh, nou, dan heeft ze vandaag wel een vreselijk tegenvallertje. Nou, maar ze houdt ook wel eens van een afwisseling door. Van dat noemt de adel een afwisselingetje. Oh. Nou, ik hou meer van andere afwisselingetjes. Oh ja? Ja, net zoals de net heb ik u net eventjes laten zien. Doe ik het nou nog een keer? Laten zien, Swieter, ja. Wat dan? En dan gaan we weer. 1, 2, 3, joe. Bijna ernaast! Van de trapleuning glijden, ja. Bedoel je? Nee, Zwiebertje, dat zou niets voor mijn tante zijn. Nee? Grapjas. Nou ja. Meneer Zwieber, uw stevige maaltijd staat. Gereed. Smakelijk, Zwieber. Ik dank u zeer, vrouw. Op naar de warme hap. Dat is Zwiebertje. Oh, ben jij het maar? Maar? Ja, je Fozaartje, ik ben het maar. Verregend en vernederd. Oh, ik dacht dat het Zwiebertje... kom binnen, veeg eerst je voeten. Ja, je Fozaartje. Is er wat gebeurd? Mag het op mijn huid ben ik, je Fozaartje. Is er wat gebeurd? Ja. Alleen maar doffe ellende, je Fozaartje. Dat niks met Zwiebertje gebeurd? Met Zwiebertje. Altijd maar Zwiebertje. U en meneer hebben het altijd maar over Zwiebertje, je Fozaartje. Nee, er is met mij iets gebeurd. Oh, ben je gevallen? Nee. Of heb je bezeerd? Niet gevallen en niet bezeerd. Iets veel ergers, je Fozaartje. Dus is toch iets gebeurd? Iets. Noemt u dat iets, je Fozaartje? En? Zwieber gevonden. Oh, meneer, de veldwachter is helemaal in de war. Er is iets gebeurd, zegt hij. He? Zo, Omsler? Vertel op, man. Nou, meneer, toen ik vanmorgen een opdracht van u de deur uitging, toen heb ik die zwerver gevonden. Zwiebertje! Zwiebertje.
Ja, zwiebertje, juffer Saartje. Nou, ik nodigde hem beleefd uit om met me mee te gaan, maar hij begon al direct te voeteren. Ja, meneer, en ze schelden. En hem beledigde het hele gezag. En toen daagde hij me uit op een tweegevecht. Ja, op de sabel, meneer. Op de sabel? Ja. Maar Zwiebertje heeft toch helemaal geen sabelveldwachter? Nee, hij heeft geen sabel, maar wel een paraplu, meneer. Nou, en die prikte die gemeen in mijn buik. Ja, ik dacht, kom. Nou, meneer, dan een hevig tweegevecht, hè. Sloeg ik die paraplu uit zijn handen. Afschuwelijk. En toen? En toen? Deed mijn plichtje voor, Zartje. Hebben natuurlijk op staande voet gearresteerd. Je hebt hem toch niet in de gevangen gestopt? Hoor. Zeg niet dat je dat gedaan hebt, veldwachter. Nee, dat heb ik natuurlijk niet gedaan, je voorzichtje. Nee, maar er gebeurde heel iets anders. Ah. Opeens verscheen er een jonge dame op het toneel en die gelastte me om Zwiebertje ogenblikkelijk los te laten. Een jonge dame, maar jij bent toch niet bang voor jonge dames, veldwachter? Nee, natuurlijk niet, meneer, nog voor geen 100 jonge dames. Maar deze jonge dame beweerde dat zij het nichtje was van mevrouw de barones van het kasteel. Oh, ja, dat moet die Coline geweest zijn. Dat klopt, die doseert inderdaad een paar dagen bij mijn schoonzuster. Ja. Ja, meneer, nou ja, wat moest ik doen? Ik moest Zwiebertje dus wel vrijlaten. Ja, maar ik dacht, opdracht is opdracht. En toen gingen ze weg, dan ben ik ze achterna gegaan, meneer. En inderdaad, ze gingen het kasteel binnen. Nou ja. Eerst was ik besluiteloos en na een poosje heb ik hem aangebeld, meneer. En ja hoor, daar zat meneer Zwiebertje in de hal, meneer. Ja, zo. Ja. Maar zodra hij me zag, liet hij zich flauw vallen in de armen van de freule. En zo'n ingebeelde aap van een huisknecht, die probeerde mij de deur uit te werken. Ja. En nou zit je hier. Ja, meneer, nou zit ik hier. Maar ik dacht, ja, aan mijn opdracht natuurlijk, meneer. Maar dan kwam ineens de barones tevoorschijn. Ja, en die zei hele beledigende dingen over het gezag, meneer. Nou, verschrikkelijk gewoon. En toen liet ze me door die aap van een huisknecht de deur uitgooien. Wat ontzettend. Nou, en wind je nou maar niet op, veldwachter. Ik zal mijn zoonzuster wel eens alles even gaan uitleggen, hè? Oh ja. En Saartje, zet jij een kopje koffie voor onze help. En dan, vlucht naar huis. Trek droge kleren aan en neem vanmiddag maar eens vrij. Dan kom je weer tot rust. Hm? Dank u wel, meneer. Dank je wel, veldwachter. Ik zal een kopje koffie zetten. Graag, juffrouw Saartje. Neem maar vast een koekje. Dank u wel, juffrouw Saartje. Meneer heeft gegeten en gedronken. Ja. Meneer kan vertrekken. Vertrekken? Maar ik zou nog wel even afscheid willen nemen van de freule en de barones willen bedanken. Dat knap ik wel voor meneer op. Wij zijn hier niet om zwervers te vertroetelen. Maar laat eens, ik wil graag even... Meneer heeft niets te willen. Meneer moet alleen maar gehoorzamen. Maar als ik nou... Meneer heeft zijn natje en zijn droogje gehad. Meneer moet ophoepelen. Ja, eerst mijn pluutje. Alsjeblieft, als je dat vond, dan is er een paraplu wil doen. Je hebt je er mooi uitgewerkt, Jacobus. En met groot genoegen, Bella. Ik was al bang dat mevrouw de barones hem nog een beetje langer zou willen houden. Nou, die maaltijd zal die schuismachine er ook wel niet bekomen. Keiharde bootjes. En die aardappeltjes die waren maar half gaar. Trouwens, heb je die stukjes spek gezien? Die leken wel steenkolenblokjes. Nou, ik vind dat Kokkie het goed gedaan heeft. Ja, nou, vooruit, Bella. Hup, naar de keuken, Kokkie helpen. Het is een vreemd kereltje, maar hij doet geen vlieg kwaad. Maar wel een beetje vreemd, manneke Robert. Ja, Zwieper is toch helemaal anders dan andere, Henriette. Ja, en ook niet erg beleefd, Robert. Niet beleefd? Hoezo? Nou, die man is zomaar weggegaan zonder mij te bedanken. Oh. Je weet, ik hou van liefdadigheid, maar een vriendelijk dankwoord stel ik wel op prijs. Hmm. Om zo te zeggen, dankbaarheid is de geur van de liefdadigheid, Robert. Hmm, ja, dat is anders niets voor hem, Henriette. Hij is altijd even voorkomend. Nou, bij mij anders niet. Jacobus vertelde me nog dat hij hem nog gezegd heeft of hij niet eerst zijn dank moest uitspreken. Hmm. En weet je wat die kerel zei? Nee, wat zei je, Henriette? Dat we allemaal de lucht in konden vliegen. Nou, dat is niet vreselijk onbeschaamd, Robert. Dat begrijp ik nou echt niet. Dat is niets voor Zwieber. Nou, toch is het zo. Ik snap er niks van. Maar ja, zodra ik Zwieber zie, zal ik eens met hem over spreken. Oh, Henriette, als jij in de toekomst eens een karweitje voor hem hebt. Een karweitje? Voor hem? Nou, dan moet ik eerst dan eens ernstig over nadenken. Dan moet hij zich wel beter gedragen. Goed dan. Tot ziens, Henriette. Ja, tot ziens, Robert.
En ik zei, je zit wat te giechelen van de lach. Maar niet sukken. Niet sukken. Ja, maar wat nou sukken? Als je ook niet naar me luistert, sukken kanjers. Ja, maar wat nou voor kanjers? Voor fase. Fase? Ja, gewoon, je weet wel wat fasen zijn. Maar ze zijn zulke grote fasen. Je kan er een boom in planten. Ja, dat is nou typisch adel, hè. Ja, ja, die doen alles in het groot, hè. Daar vergis je je lelijk in. Oh ja? Niet alle mensen doen ook nog iets in het klein. Hoezo? Wat bedoel je met hoezo? Ja, wat bedoel je? Ze doen eens iets in... Je kent de Bardonis. Ja. Die drinkt koffie, drinkt thee. Ja. In zulke kopjes. Eén keer niezen, leeg. Ja, maar dat is nou typisch de zuinigheid van de adel, hè. Ja, dat zeg jij. Ja. Maar je hebt natuurlijk wel lekker gegeten. Piet, praat niet over het eten. Praat me er niet van. Nee. Wat die adel eten, ik weet het. Die halfgare aardappelen, keiharde bonen, blokjes spek die te verteren zijn, een steenkool uit je maag liggen. Daar weten ze niks van, neester. Maar één die koken kan, dus juffer Saartje. Ja, nee. Nou, ik zal je wat vertellen, het is een apart ras, de adel. Ja, mensen zijn heel anders, hoe moet ik het zeggen? Gebouwd. Maar je kletst. Nee. Ik klets? Ja. Allemaal niet. Ik heb de adel van dichtbij leren kennen. Oh, ja? Nou, als ik jou zo hoor, ben je gewoon tegen de adel. Helemaal niet. Ik ben niks tegen de adel. Ik heb nog in de armen gelegen van de adel. Dan maak mij dat meisje. Daar geloof ik niks van. Geloof je dit? Nee. Zet je laten zien? Maar, heb je dan een fotoportret laten maken? Dat niet. Nee, dat niet. Maar de bronsman kwam naar het kasteel. Ja. En zo gauw dat hij binnenkwam, liet ik me flauw vallen. Ik deed tenminste net of ik een flauwte kreeg. En dat deed ik zo. Oh, wacht even. Alsjeblieft, en toen lag ik in de... Lig stil met je buik. Ja, toen lag ik in de armen van de adel, in de armen van de vreule. En de barones, die heeft ook een zwak. Die heeft ook een zwak. Ja, ik versta je. Versta je me? Oh. Ja, maar... Die heeft ook een zwak. Die doet dan liefdadigheid. Nou, dat is mooi, hoor. Ja. Het was met jouw dagje wel, hoor. Oh, wat heet een dagje wel? Een regendagje wel? Maar ik hou niet langer op, ik smeer hem. Ja, naar je verzaadje. Nee, alsjeblieft niet. Nee, ik mocht Brom weer eens tegen hem onderweg. Nee. Of hij zou me zwart maken bij je verzaadje. Nee, ik ga naar mijn hooibergje. Vind erom. Ja. Je wil het niet geloven, maar die bonen liggen me zwaar op mijn maag. Verschrikkelijk. Ga naar mijn ik ga er vandoor. Ja. Aju. Ja, aju. Precies, gauw weer, hè. Ja. Hey, het is helemaal droog geworden, je bof. Ja, allemaal, ja. Nou, te kijken, hoor. Precies, hè. Hey, wacht even, je paraplu. Oh, mijn paraplu. Je zondagse. Ja, mijn beste. Mijn gelukspoppetje. Ja. De Piet. Aan je paraplu. Ja, kindertjes, uit is de pret. Ik ga er weer vandoor. Vanavond allemaal zoek naar bed. En nu tot weerziens hoor. Dag, Siertje. Dag, kindertjes. Dag, Siertje. Dag, kindertjes. Tot weerziens hoor. Hey, als ik jou zo zie, dan denk ik, hoe ouder, hoe gekker. Ik zei jou wat vertellen, je moet niet zoveel denken. Is niet goed voor je. Wat nou, nu? Nou, aflaaien natuurlijk. Aflaaien, hupsakee. Maar voorzichtig. Aan de gang. Voorzichtig, hè.
Er staan dure spullen. Toch allemaal van malligheid uit. Hoezo? Nou, wie zet dat nou allemaal zo neer? Je geeft die dingen met de noodgang aan, die krijgt niet eens tijd om het een beetje ordentelijk neer te zetten. Nou, goed, dan haal jij het karretje leeg, dan zet ik de boel weer binnen. Hey, dat ze kunnen graag. Nou, dan gaat het zo. Hé! Strijken met die warmte is toch ook niet alles. Maar ja, gelukkig nog maar een paar kleine stukjes. Is het weer klaar. Ja, dat is goed. Sikkels blinken, sikkels klinken. Reuzen valt het graan. Zie de winsten scher. Wat is dat nou? Torrentje verscheur? Even kijken. Oh nee, gelukkig een torrentje. Nou, dat is niet zo erg. Reuzen valt het graan. Zie de minste scheren, zie lange scheren, gaar mee garven. Ah, meneer, wat bent u lang weggebleven? Foto's maken kost tijd, Saartje. Zo, maar met een beetje geluk is dit een prachtig plaatje. Heb je bloemen gefotografeerd, meneer? Nee, Saartje, ik ben helemaal naar de molen geweest. Oh, molenfoto. Alweer, miss Saartje, ik ben helemaal bovenop de molen geweest. Ja, een hele klim voor een stijve burgemeester. Maar nogmaals, als dit lukt, wordt het een schitterende foto. Een foto van de molenaar. Nee, Saartje, van ons dorp. Het was daar zo schitterend, hè? Ja. Er lag nog zo'n nazomerse nevel over de velden. En er rees ons dorp met zijn kleine spitse kerktorentje heel in de verte omhoog. Ja, schitterend. Eigenlijk moet u naar het gemeentehuis, maar ik ga spijbelen. Bent u zo moe geworden, meneer? Moe helemaal niet, Saartje. Ik moet toch die plaat ontwikkelen. En als het een mooi negatief wordt, maak ik er zo'n vergroting van. Laat ik hem inlijsten, hang in het gemeentehuis op mijn kamer. Zo, nou weet je alles, hè? Geef hem een oud jasje aantrekken en een vlucht de donkere kamer in. Ja, maar, ja. En Saartje, ik ben voorlopig voor niemand te spreken. En als er wordt getelefoneerd? Dan zeg je maar dat ik niet gestoord mag worden. Oh, die meneer. Dat is ook net af de broek van, jongen. Papegaaitje, leef je nog? Ja, meneer, en ik ben er nog. En ik heb mijn eten opgegeten en mijn drinken laten staan. Ja, nou is alles zo lekker opgeruimeld, hè. En omdat jij zo lief bent geweest, Jaco, krijg jij een lekker nootje van de baas, hè. Maar staat er niet te friemelen met die vogel? Nou. Vertel me liever wat je met al die oude rommel gaat doen die je net gekocht hebt. Een oude rommel? Ja. Man, jij hebt helemaal geen kunstogen. Nou, zie je dan niet dat er allemaal antiek tussen staat? Antiek? Ja. Die aangespoelde wrakken? Ja, de aangespoelde wrakken noemt hij dat, Jaco. Ach man, jij bent een ongecultureelde zwerver. Ja. Jij hebt helemaal geen verstand van cultuur. Nee, nee, nou steeds een stoel. Nee, ja. Dat gammele geval. Dat gammele geval? Dat is een Louis VI stoel. Ja. Ja, nou, moet je eens kijken. Ja, en dan maak ik daar een nieuw gobelijntje over. En dan geef ik het een puikverfje. En dan is het een pronkstuk hier voor mijn winkeltje. En dan krijg ik er dubbel zoveel voor als ik er zelf voor betaal. Ja, die wel goed. En voor de rest maak je zijn kachelhoutjes. Ja, kachelhoutjes? Ja. Ach man, met jou kan ik niet over cultuur spreken. Nee. Weet je wat jij bent? Hm? Je bent een analfabeet. Ja. Wat? Een analfabeet. Wat is dat voor een beest? Dat is een beest dat niet lezen kan. Beetje kunnen noodlezen. Nee, nou, zo'n soort beest ben jij nou. Ach, ik... Met jij nou? Hm? Moet vader Zwiep even bij je roemen? Moet vader Zwiep even bij je roemen? Nee. Ben jij je dan? Nee, nee, je kan wel lezen. Maar, ja, ja, maar ook je begrijpt wat je leest. Jij begrijpt alles wat alles wat je leest, ja zeker. Maar alles net verkeerd. Zo, begrijp ik alles niet verkeerd. Ja.
We gaan toch alles weer vergeven? Zie je, ja, dat zeg ik alweer. Hey. Nee. Veldwachter. Dank je voor Saartje. Kom je ook weer eens kijken? Ja, de plicht die brengt me hierheen. Op het stadhuis vertelde ze mij dat de burgemeester thuis was, je van Saartje. Ja, dat klopt. Oh ja? Ja. Nou, dat is dan heel mooi. Dan loop ik even. Ho. Dat gaat zomaar niet. Oh, de burgemeester heeft bezoek. Nee, er is geen mens op bezoek. Nou, even maar. Dan kan toch altijd doorlopen? Nee. Meneer wil niet gestoord worden. Oh, je van Saartje. Meneer is toch niet ziek? Ziek? Wel nee, maar meneer wel heeft veel te druk. Nou, 1 of 2 minuutjes, nee. Je van Saartje. Nee, zeg ik. Wat krijgen we nou? Je staat me toch niet voor de gek te houden, je verzuigt. Ik hou je niet voor de gek, maar meneer wil niet gestoord worden. Goed, maar wat doet hij dan? Dat ga ik je toch niks aan. Je moet niet zo nieuwsgierig zijn. Oh, nou, dat is goed hoor. Dan wacht ik wel even. Dat je een ons weegt, zeker, hè? Tegen die tijd dat ik een ons weeg, je verzuigt je. Heeft de burgemeester van mij een lange ogenblikje tijd gehad, hoor. Nou, je doet maar hoor. Maar ik ga door met mijn werk. Ja. Yeah. Zaakje, voorzichtig. Wat? Het lijkt wel een ontploffing. Ja, maar dit is vast in de donkere kamer. En daar zit meneer. Kom, vlug, help, help. Ik kom. Meneer, wat is er gebeurd? Oh, u hebt ze toch niet bezeerd, meneer? Nee, meneer heeft u gelukkig overleefd, hè, meneer? Ja, maar wat is hier gebeurd? Wat een janboel. Mij markeert niet, Saartje, maar die oude kast heeft er plotseling begeven. Had hem al lang moeten laten vernieuwen, maar zoiets stel je altijd weer uit tot het te laat is, hè? Nou ja, straks de boel maar opruimen. Ja, maar... Kijk eens naar het negatief Saartje in deze bak met water. Prima geworden. Ik ben vreselijk geschrokken, meneer. Nou, het leek net of het hele huis door de lucht vloog. Ja. Zeg, veldwachter. Ja, meneer? Waarvoor heb jij die sabel getrokken? Wat ben je van plan? Ja, meneer, het was in een opwelling. Oh. Ik was bang dat er gevaar dreigde. En daar wou je mij mee te lijf gaan. U, meneer? Ja. Wel, nee, meneer. Maar ik dacht, misschien heeft u zich wel een gevaarlijke kerel of een oproerkrijger hier in huis verborgen, meneer. Ja. Nou ja, we gaan het doen. Naar boven. Als Saartje en ik de boel zo opruimen, komt alles weer in orde. Ja, behalve de kast, meneer. Wacht, daar vinden we ook weer een oplossing voor, Saartje. Kom hier naar boven. Zo. Ga uw gang. Ja, dank u wel. Dat was wel een schrik. Ja. Oh, is dat? Oh, meneer, kijk nou eens. Mijn mooie onderrok. Oh, kijk, helemaal geschroeid en bijna stuk helemaal. Oh, daar had wel brand van kunnen komen, je verzuigtje. Het is ook heel gevaarlijk om zo'n hete strijkbout zomaar te laten staan. Zeg jij nou alsjeblieft niks. Jullie hebben een getrokken sabel achter me. Saartje, waar maak je nou zo druk over? Het is toch maar een onderrok. Die kun je toch gewoon weer aantrekken. Ziet niemand iets van. Ja, meneer, maar het was een mooie stevige. Die kan ik nou al weggooien. Ach, u kan er toch een lapje tussen zetten, je verzuigtje. Ik zal tussen jou een lapje zetten. Veldwachter, ga jij nou maar vast naar de zitkamer, wil je? Ik, meneer. Ja, en dan nog wel. Tot Joris. Een lapje tussen zetten, dat kan niet, dat begrijp ik best. Maar ik weet iets beters. Wat dan, meneer? Dat ding kan ik niet meer gebruiken. Hoeveel kost zo'n onderrok wel? Wat bedoelt u? Nou, precies wat ik zeg. Hoeveel kost zo'n onderrok? Oh, dat is niet te betalen, meneer. Dat is minstens 10 gulden. 4 riksdaalders. Ook goed. Oh, meneer, dat kan ik toch niet... Niet afslaan, juist. En denk erom, Saartje, een hele mooie onderrok. Hè? Zo, dan ga ik eens naar de veldwachter. Zal hem eens vragen of die zwieber opzoekt, kan hij een nieuwe kast voor ons maken. Een prachtig karweitje voor ons kereltje. Oh, meneer, wat lief van u. Maar ik, dat mag ik toch niet, dat ik... Mondje dicht en weer lachen. En voor zwiebertje, meneer? Oh, wat zal hij blij zijn met dat karweitje. Alsjeblieft, zwieber blij, jij blij, ik blij. Nou nog iets vinden waar we onze veldwachter blij mee kunnen maken. Meneer, toch... 4 riksdaalders voor een mooie onderrok. Oh, wat fijn. Nou, dan maar eerst de spullen pakken en dan gauw de donkere kamer opruimen. Oh. Die vliegenpoepetjes, die krijg je er haast niet uit, hè? Weet je, jullie weten zeuren over vliegenpoepjes. Die beesten moeten er toch ergens kwijt? Ja.
Maar altijd net op mijn ramen. Maar die beesten zijn dol op antiek. Die drukken hun neusjes tegen jou eet laserruitjes aan. Ja, als het nou maar bij de neusjes bleef. Ah, maar het schijnt toch uit, het is toch geen hond die het ziet. Die ruitjes die glimmen als ik weet niet wat. Hier zo, er is helemaal niks te zien. Goedemiddag. Oh, alleen. Gaan de heren weer eens een beetje te ruzie, hè? Nee, toevallig staan we helemaal niet te ruzie, nee. Helemaal niks. Nee. Laat eens even. Kijk jij nou eens even door de etalageraampjes van Piet. Ik? Ja. Nou, moet ik nou zien. Zeg nou eens wat je ziet. Oh! Nou, een koffiekannetje en een vaasje en een lamp en een... Nee, man, dat bedoel ik helemaal niet. Nee. De ruitjes bedoel ik. De ruitjes. Zijn die schoon of zijn die vuil? Helemaal schoon? Alsjeblieft, dat zegt een man met speurten zo. Dat zegt een man van het gezag. Hij blijft van vliegenpoepjes. Ach, is die ziek? Nou, dat niet, nee. Maar er zit met de meijer over die vliegenpoep op het raam. Zie je daar wat van? Nou, als je het mij vraagt. Nou, dat doe ik toch? Ik zie er geen spat van. Ah, hij ziet er geen spat van. Leg neer die zeem. Ja, en jij, hartelijk bedankt voor je gemeenteadvies. Ja. En u? Ho, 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 daar kwam ik voor. Mij? Ja, er is wat gebeurd, Sweep. Pieter, is wat gebeurd. Oh, ja. Ga mij naar binnen en dan kan je het vertellen. Ja, dat is goed. Nou, ja. Je maakt nou, je zal ogen opzetten, man. Ik zet ogen op. Ja. Ja. Ik zal even de emmer halen. Even. Jij gaat niks halen, zitten. Ja. Luister nou, luister nou. Ja, we luisteren. Toen ik vanmorgen de keuken binnenkwam... Bij Cornelia. Hm? Nee, niet bij Cornelia. Bij juffer Zacht. Oh, wat ben je weer hebberig, hè? Zo vroeg alweer op de koffiejacht. Als jij nu je grote mond niet dicht houdt, dan vertel ik geen woord. Ja, hou nou je mond even. Laat nou de veldwächter even zijn verhaal vertellen. Oké, voor elkaar. Ja. Vertel ook. Ja. Nou, zie je nou wel. Waar was ik nou ook alweer? Je was bij Saar in de keuken en toen zei je, Saar, kom op met je koffie. Hou je snuit. Ja, ik sprak even een ogenblikje met Saar. Ja. Toen wilde ik doorlopen naar de kamer van de burgemeester. Aha. Maar Saartje zei dat de burgemeester niet gestoord wilde worden. Alsjeblieft. Ja. Nou, ik vroeg nog om waarom, hè? Ja. Maar je Saartje wilde het mij helemaal niet vertellen. Dat is ook gemeen. Nou, gemeen. Weet je wat, ik ging even zitten. Ik legde mijn pet neer. En ik zei tegen je verzaakje dat ik wel even zou wachten. Tuurlijk. Ja. Maar jongens, nauwelijks had ik dat gezegd. Of Saar kwam met de mattenklopper op je af. Als je nou je mond niet houdt, man. Ja, dat ben ik alsmaar van plan. Je maakt het ook zo spannend. Ah, spannend, helemaal niet spannend. Ontzettend. Ja, was er een ongeluk gebeurd? Ja. Wat voor een ongeluk? Oeh. Ja, even was het stil, hè? Even was het stil. Waar was ik nou gebleven? Weet ik veel, je hebt net je pet in de lucht gegooid. Ja. Nee, die had ik niet in de lucht gegooid, die had ik op tafel gelegd. Ja. Een verschrikkelijk spektakel. Een oorverdovend lawaai. Boem. Ja, gerinkeld van gebroken glaswerk. Pikkelepikkeleping. Het geluid van krakend hout. Ik spring uit mijn stoel op. Ruk de deur open. Ren in de richting van het lawaai. Je verzaartje gillend. Achter me. In de gang doe ik de deur van de kelder open. Je weet wel waar de burgemeester de donkere fotokamer heeft. En ik stortte me de trap af. Ja, en je viel op je bek. Nee. Nou, en daar zat de burgemeester. Oh. Allemaal tussen gebroken glaswerk en brokken hout. Wat was er gebeurd? Wat was er gebeurd? Ja. De kast was ontploft. De kat ontploft? De kat. Ja. Wel, nee, man. De kast was ontploft. De kast. Eerlijk gezegd. Hij was niet ontploft. Nee. Hij was bezweken. Ja, wie? De burgemeester? Nee, de kast. Ja, dat zeg ik. Nou, moet je luisteren, hè? Ja, luister. Die kabel, ja, die kamer, hè? Die dat was verschrikkelijk. Een rommel, een wanorde. Oh. En de vloer? De vloer? Vol met zouten en vol met zuren. Vol met zouten en zuren! Maar hoe was het nou met de burgemeester? Ja, hoe was het de burgemeester, er ja, die zat achter zijn schrijftafel. Oh. Helemaal verslagen. Helemaal verslagen. Een echte gebroken man. Maar wat wil je? Ja. De man was net een verschrikkelijk gevaar ontsnapt. Oh ja. En toen? Was je erg verstreken? Nou, zal ik je vertellen? Ja, vertel het eens. Je kent de burgemeester, toch? Ja, ik ken de burgemeester, ja. Nou, altijd heel kalm en heel beheerst, hè? Heerlijk. Als je het mij vraagt, zo uiterlijk was er niks aan hem te zien, niks, hè? Maar weet je wat ik dacht? Van binnen. Ja, van binnen. Ja, zie je? Van daar zal het wel erg gewroet hebben. Ja. Oh, ja, echt mailen met hem. Ja, echt mailen met hem. Ja. Anders nog iets? Ja, ik bevrijdde ogenblikkelijk de burgemeester uit de chaos. Ja, ja. En toen ging een beetje verzaakje en de burgemeester ogenblikkelijk naar de keuken. Oh, dat is mooi van je. Ja. Nou, ik ben in ieder geval hartelijk bedankt dat je het me verteld hebt. Ik was net van plan om even in je verzaakje toe te gaan, maar dat ga ik me niet. Nee.
Ja, wacht nou eens even. Wacht nou eens even. Ik heb juist nog een boodschap voor jou. Nog een boodschap? Ja, nog een ontploffing? Nee, geen ontploffing meer. De burgemeester die was zo verschrikkelijk verdrietig over die kast dat kapot was. Ja. Het was wel een oude kast hoor. Mensen. Toen kreeg ik een idee. Heb je dat ook nog? Ja, het was een goed idee. Goed idee, hij had een goed idee. Want ik troostte eerst de burgemeester en toen zei ik, nou meneer, ik heb een voorstel. Hij had een voorstel. Ja, en toen stelde ik voor dat jij wel eens een nieuwe kast zou kunnen maken. Ja, want zo'n open kast, het is nog niet zo moeilijk, hè? Ja, ben je gek, hè? Ik? Ja, natuurlijk, jij. Ik? Ja. Ja. Nou, dat vind ik een geweldige, nobele, aardige, goede gedachte van je. Nou, hartelijk dank voor de gedachte. Nou, niks te danken, hoor. Nee, hoor. Weet je wat je nou doet, Schiebertje? Geen idee. Nou, ga jij naar de edelachtbare en dan zal die wel vertellen precies hoe of hij die nieuwe kast wil hebben. Ja, ja. Ja, dan ga ik nu weg en dan ga ik tegen de burgemeester zeggen dat ik jou gevonden heb. Ik stap meteen met je op. Ik stap meteen met je op. Hoor maar uit. Wacht eens even. Wat doe je nou? Luister eens even. Kijk, het is namelijk zo. Jij moet die kast maken. Ja, dat weet ik ook wel. Vertel mij wat. Vertel mij wat. Nee jongens, ik heb nou geen tijd meer. Je hebt geen tijd. Wacht hè. Goed, dat komt wel. Jongen. Ik ben er kapot van. Ik ook. Het is een heel verhaal. Maar goed, laten we nou even de spullen bij elkaar doen. Ja, goed. Eerst een potlood en een papiertje pakken. Ja. En een centimeter, want je moet de maat nog opnemen, hè? Het is maar een rare dag, Jaco. Vind je niet, hè? He? Een rare dag. Ja, Piet moet je maar cadeau geven. Een zaadje. Wat heb je nou weer? Maar wat heb jij nou met een papegaai? Je hebt er helemaal niks aan. Niks, je moet hem inruilen voor een dozijn vliegenvangertjes. Nou, zijn leuke vogeltjes, heb je geen last van vliegenpoepjes ook meer. Geen centje ergens is er bij jou bij. Wat moet ik daarmee doen? Ja, dan moet je de maat mee opnemen. Oké, okay, u. U. Hup, naar de burgemeester. Ga naar Jacco, ga naar Wat zijn jij geschrokken wezen, zeg. Als ik er nog aan terugdenk, hou er alsjeblieft over op. Zeg, is het nog een geluk dat het zo goed is afgelopen? Nou, en of. Ja, want dat zat van dat smerige spul in die fles, hè. Dat liep allemaal over de grond. Eens kijken, allemaal mijn werkschotje helemaal vol. Ja, ik kan er ook niks aan doen. En hoe je boet het, gaat er niet meer uit, hoor. Nee? Maar ja, het is toch een werkschotje, dus het is helemaal niet erg. Nou, laten we maar even gaan kijken dan. Oh, ja. Is het een erge rommel beneden? Wel, nee, helemaal niet. Meneer heeft reuze fijn geholpen. Er liggen alleen nog wat kapotte planken, maar meer ook. Oh, nou, nee? Maar even kijken. Meneer, duwtje is er. Zo, aan schouwslagveld, Zwieber. Ja, meneer. Van de orkaan is er 6 haat je niet meer met te merken. Nou, u hebt me reuze fijn geholpen, meneer. Nou, wat dacht je dat ik jouw rommel alleen liet opruimen, Saartje? Oh. Nou, als ik het allemaal zo bekijk, meneer, is het niet van soep meer, hoor. Houtwurm, helemaal vermolmd. Ja. Hier, kijk even. Nou, is geen wonder. Ik had al lang een nieuwe kast moeten laten maken, maar ja, zoiets stel je altijd weer uit, hè, tot het te laat is. Ja. Wat voor kast, meneer? Nou, gewoon een open plankenkast, hoor. Open planken? Wel hoog tot het plafond, met 6 of 7 plankjes ertussen, waarop ik mijn fotomateriaal en andere spullen kwijt kan. Ja. Hout? Wat dacht je? IJssel soms? Nee, tuurlijk niet. Ik wil alleen maar vragen, is het vuurhout, eikhout, beukhout, palissanderhout, noodhout? Vuurhout. Het hoeft niet mooi te zijn als het maar sterk is. IJzersterk. Goed, vuurhout, de kast, meneer. En alle, zal ik de maat even opnemen? Nee. Oh, pardon. Alle planken even ver. Nee. De middelste ongeveer zo, hè? Zoiets. Dat kan je ontwikkelen. Dus, ja, hè? Moet die beweging kunnen ook? Ja, nou, dat hoeft niet. Hou vast. Nou, dan laten we je hem alleen, anders sluiten we je toch maar even weg. Hè? Dik voor elkaar, meneer. Zie ja. Als je straks een kopje koffie wil, kom je naar boven? Nou hoor, reken maar. Saartje, breng mij ook maar een kopje koffie op de kamer. Zeg, Zwieber, je komt er wel uit, hè? En een stevige kastkeel, anders jaagt mijn Saartje weer de stuiper op het lijf. Ja, nee. Ja, nou even meneer Praatjes. Ja. Wat had net zo goed anders af kunnen lopen. Ja, inderdaad. Tot zo. Ja, tot zo. 37, 38. Ja, echt zo. Dat is ook weer gebeurd. Ja. Mooi hoor. Ja, Frank is. Het binnen de 5, hè? 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Ja, dat klopt. Dat is klaar. Nou, zeg ik. Hey. Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik zal een boom wezen als ik weet wat hier staat. Ja, was wat maak jij eruit op? Ja. Nou, dat kan ik ook niet lezen. Nou, daar heb ik lekker veel aan. Zeker niet zonder briltje. Zonder wat? Mijn briltje. Je briltje, hè? Ja, ik heb mijn briltje. Je briltje. Oh, wacht even. Ik heb. Jaco, er is altijd wat. Als jouw baas het kwijt is, hij vindt het wel weer terug. Ja. Maar moet eerst de hele zaak slopen. Ja, wat zijn we nou te besoedelen? Ja, dat kan je toch niet maken, jongen. Ja, jij weet toch ook nooit waar je spullen laat? Nou, wat staat daar nou? Ja, dat vraag ik jou juist. Ja, jongens, eens kijken. Wat staat daar? Het kan net zo goed 1,70 meter betekenen als 1,90 meter. Ja, dat had ik zelf ook al gezien. Nou ja, zegt Jaco. Het is een ezel die zijn handschrift niet kan lezen. Nou, daar staat hij.
Wat sta je me nou te bezoedelen eigenlijk? Ah, wat moet ik nou? Nou, dan moet je duidelijker schrijven. Laten we even kijken. Hier zo, nadenken. Ja, ik heb haast. Ja, maar je moet je toch duidelijk schrijven? Dat is twee keer, dat heb je al een keer gezegd. Dat weet ik, dat ik duidelijker moet schrijven. Nou, wat staat er dan? Wat staat er dan? Dat weet ik ook niet wat er staat. Nou, ik heb een uitstekend idee. Oh, jij maakt een kast met staanders of zonder staanders en de plank hangt in de lucht. Wat zie je nog op de baan met staanders en zonder staanders en een plank in de lucht? Helemaal niet. Als ik het 1,90 meter moet zijn, dan neem ik gewoon voldoende hout mee. Dat is een idee. Dan maken we twee planken van 1,90 meter. Ja, nee, je hebt toch van die hele lange plank achter in je loodsie liggen? Nou, wat zou dat? Nou, dan neem ik een plank van 4 meter mee. Nou, ben je nou helemaal? Wat nou? Ja, waar moet je die dan zagen? Dat neem ik bij een zaad. Die heeft achter de schuur op jou een zaagbok of een geit of weet ik wel wat voor ding staan. Nou, goed. Ja, nou, haal hem dan maar gauw. Uitstekend. Dan zal ik het karretje alvast oplaaien. En dan neem ik ook wat spijkers mee. En wat schroeven en steunijzertjes. Heb je gereedschap? Nee, dat is mijn zaad. Nou goed, dat wordt voor een wijze. Zo. Voor elkaar, zeg. Nou, kan je gang gaan. Oh, kijk nou eens. Heb je? Ja, ik heb hem. Oké, voor elkaar. Ja, voorzichtig. Hé, laatst moet hij ook mee? Nee, hij moet hier blijven. Oh, jij blijft bij de baas, ja. Jacco. Kom hier, Jacco. Pak een beet. Kom hier. Goed zo. Hé, hey, u. Goed, bedankt. Ja, en voorzichtig, hè. Bedankt. Dat je vroeg niet tegenkomt, want je bent een gevaar op de weg zo. Ja, die was goed. Hé, hey, u. Nou, hé, u. Goeie reis. En succes. Jongen. Het is maar goed, Jacco, dat we één zo'n exemplaar op het dorp hebben lopen, hè. Goed zo. Ga jij wel lekker zitten, anders dan wisten we nog niet waar we bleven, hè? Jongen. Hè? Zo, als het nou maar niet gaat regenen, want dat ziet er wel naar uit. Oh, wat een wolken. Nou ja, misschien is mijn was er net droog. We zullen het maar hopen. Zo. Oh ja, dat hangt. Ja? Wat heb jij dan nou? Wat is dit nou? Zwibber! Zo! Wat een idiote lange plank. Nou, die is helemaal niet zo lang. Die leg ik alleen maar hier even voor de deur neer. En nou weer lief lachen tegen je zwibje. Ja, maar je hebt vanmorgen toch de maten genomen? Nou. En je zei dat je met Malle Piet op maat zou zagen alles. Dat heb ik ook. Ze liggen allemaal op het karretje. Maar ik kom met die lange plank de hoek niet om. Ik ga ze zo halen. Dat heb ik ook. Maar die idiote lange plank dan? Luister even, die is voor de staanders. Ik had de maat niet genomen. Ik wist niet precies hoe lang ze moesten wezen. Vandaar deze. Ik geef het karretje halen. Het zal wel waar wezen, maar ik begrijp er niks van. Lange plank. Zaak! Ja? Waar zit, dan kan ik het karretje eventjes zo lang voor de deur neerzetten. Ja, kom voor elkaar. Dan kom ik gelijk eventjes binnen. Maar dan kan ik de maat even nemen van de kast beneden in de donkere kamer. De burgemeester is er toch niet, hoop ik? Nee. Als je je voeten maar veert als je naar binnen gaat. Mijn schoenzolen zou je bedoelen. Schoolmeester, je mama en Piet ook altijd zo. Voeten veeg je niet, die was je. Blij dat je zo'n keurig mannetje bent. Mag jij nou maar aan het werk, want ik moet nog zoveel doen. Goed zo. Wacht, schiet. Nou, we zullen even kijken. Nou, daar hebben we niks aan. Vermolmd. Nou, dat is allemaal een laffe tijd. En hey, kijk, nu hebben we hier nog een gave standaard. Nou, dan hoef ik automaten niet te nemen. Nee, die leg ik gewoon op die nieuwe plank die ik buiten heb liggen. Dan leg ik hem neer, ik streep hem af, ik zaag hem af. En we hebben een prima standaard. Nou, dan doen we het toch. Dan nemen we gelijk met je. Zo. Zaar? Ja? Staat de geit in de tuin? Geit in de tuin? Oh ja, geit in de bok. Zo goed heb ik er niet naar gekeken. Waar heb je het over? Ik vraag alleen maar of de geit in de tuin staat.
Wat zwam je nou toch? Ik zie meneer al met een geit in de tuin. Het is toch een bok, dacht ik al. We hebben toch alleen maar kippen? Ja, dat weet ik ook al. En een haan. Ja, en een haan ook, maar een geit en een bok. Ik bedoel toch alleen maar de zaagbok. Nou, zeg dat dan. Ja, die staat achter de schuur. Goed, mag ik die even op plaatsje zetten? Ja, natuurlijk, dat doe je. Maar je ruimt wel de rommel op, hè? Ja, zagen maakt altijd rommel. Ja, als je het maar wil opruimen. Ja, ik ruim het op. Goed. Kom voor mekaar. Hallo, geitje. Hier is vader. Kom hier aan. Malle sweep. Goedendag, Van Dijk. Wat zit jij dan te murmelen? Ik zit niet te murmelen. Ik heb een paar spelden tussen mijn lippen. Ja, dat zie ik. Ja. Ik heb liever een sigaartje tussen mijn lippen, als je het mij vraagt. Oh, wacht even. Stille wenk zeker, hè? Nou, veldwachter, ik ben niet zo krenterig, hoor. Hier, steek op. Nou, dankjewel. En ga lekker zitten, hè? Lekker oproken. Ik heb ook wat trek in een sigaretje. Zeg, wat zeg je nou? Zitten? Een ambtenaar die gaat zomaar niet zitten in diensttijd. Oh nee, hoe gaat een ambtenaar dan wel zitten in diensttijd? Hoe die gaat zitten? Ja, hoe? Een ambtenaar gaat helemaal niet zitten in diensttijd. Oh, ja. Nou goed, dan blijf je staan. Ja. He? En steek er dan ook van. Nee, laat maar. Een ambtenaar rookt ook niet in diensttijd. Oh ja, dat is waar ook. Hè. Dat was ik bijna vergeten. Wat ja. Was jij vergeten? Dat een ambtenaar bijna niks doet onder diensttijd. Wat beweer je nou? Een ambtenaar niks doen onder diensttijd? Ach, dat was maar een losse gedachte die zo uit mijn mond knalde. Maar vertel eens even, wat kwam je doen? Oh ja, dat is waar ook. Ik kwam eens even kijken hoe de stand van zaken was. De stand van zaken? Ja, die kameraad van jou die heeft van mij een opdracht gekregen, weet je wel. Oh ja, om een kast te maken voor de burgemeester. Ja, en dat is een spoedopdracht en daarom kwam ik even. Nou ja, dat is al helemaal in vergevorderd stadium. We hebben eerst de maat genomen en achter op de pleintje hier hebben we de planken gezaagd. Ja hoor. Oh, dat is prachtig. Ja, je begrijpt het wel, hè. Alles gaat onder mijn persoonlijke verantwoording, dus je begrijpt het. Ja, nou, of ik het begrijp. Maar maak je maar niks te doen, veldwachter. Kom dik voor mekaar. Half uurtje geleden is hij al vertrokken met karretje en al naar de burgemeester. Oh ja? Ja. Dus de kast is klaar. De kast? Nou, maar dat is mooi. Klaar? Ja. Hoe krijg je dat nou in je hoofd, man? Hij moet hem eerst nog helemaal in elkaar zetten. Ja, zeker. En dat kost tijd. Ja, daar zijn wel een paar uurtjes mee gemoeid. Een paar uurtjes nog wel. Ja, weet je wat? Dan zou ik beter eerst mijn ronde af kunnen maken. En dan even gaan controleren hoe het erbij staat. Ja, nou goed, je doet maar. Maar ga nou eerst eventjes lekker zitten. Van Dijk, wat heb ik jou nou gezegd? Oh ja, dat was ik vergeten. Ja, ja, veldwachter zit nooit onder diensttijd. Nee. En rookt nooit onder diensttijd ook. Ja. Maar dus je ga ik eens ook even bewaren, hier, onder mijn pet. Nou, ik weet er genoeg, Van Dijk. Ik ga. Ja, goed, ik zal je even uitlaten, veldwachter. Ja, dan graag. Ja. Tot ziens. Ja. Dag, Van Dijk. Dag, veldwachter. Je hebt er mooi weer bij. Ja, zeg dat wel. Oh, dat is waar ook. Ik zou haast vergeten je hartelijk bedanken voor het lekkere sigaartje. Straks, als ik vrij ben bij Cornelia. Dag, Van Dijk. Graag gedaan, veldwachter. Jongen, jongen. Sjako, dat is ook een baan, hè? En mijn rondjes maken. Ja, zegt het wel. Met een sigaartje onder zijn pit. Even gelijk leggen. Dat is één. Dat is twee. Klopt dus een bus. Het wordt een goede staander voor meneer. Voor elkaar. Hey, slecht weer. Sarah is nu weer. Wat laat je me schrikken? Ja, dat krijg ik ook niet zo doen. Het wordt helemaal donker buiten. Het gaat straks regenen, dus ik weet niet wat. Waar heb je het nou over? Je was. Vlug mijn wasgoed. Je was. Help, help, je wiek even binnen. Ja, ik ben hier. Een beetje rommel nog allemaal. Wat zeg je? Help me nou even. Ja, ik help je. Waar moet ik heen dan? Ja, daar, buiten. Oh, de tuin. Ventilatie. Vlug! Heel het hek open doen. Hek open doen. Gauw kom. Kijk op je neus. Toe, gauw. Ja, het is bijna droog. Bijna droog. Neem je arm. Ja, bijna droog. Het gaat straks niet zo langer. Hoe hard het regenen. Reken daar maar op. Ik snap het niet. Fruit. Ik ben blij dat je me gewaarschuwd hebt. Jou gewaarschuwd? Het gaat in mijn flanken. Stil, stil. Als dit blijft nat worden, dan trekken ze krom. En dan heb ik er niks meer aan. Kom maar mee naar binnen. Ja, ik kom mee naar binnen. Dankjewel. Hier, hang het hier maar over. Hé, zo, ga je met jou fijn, dankjewel. Goed. Waar had je nou over die planken? Ik zeg alleen maar dat die planken, als het gaat regenen, het drijft nat worden, trekken ze krom. Vind je het heel erg als je de boel even binnen zit? Hier?
Nee, in de kamer van de burgemeester. Nou goed. Ja, moet dat nou? Moet dat nou? Anders komt, dan gaat de kast niet te knoppen. Ja, maar hoe wil je nou al die rommel hier in de keuken zetten? Nou! Doe nou. Ja, dat is waar. Nou, weet je wat, dan zetten we de heleboel toch eventjes opzij. Kom op, ja, pak aan. Ja, dat dan? Ik pak hem met de mat en ja? We trekken het onder de bal. Hup! Kom op, spullen allemaal. Zo, mooi. En wat dan? Zo, en wat dan? Nou haal ik de bok, ja, de zag, de plank, de... Ik kan nou... Maar voorzichtig alsjeblieft, dan ik je niet te ver van de deur. Nee, ik sta niet te ver van de deur. Goed, dan haal ik de plank even, dan kan ik meteen die boel wegstrijden. Wat zeg je? Ja, ik haal de... Ja, oh ja, let voor elkaar. Hup! Oh. Maar zo terug. Zo, dat is de bok. Dat is mijn plank. Zo. Een gereedschapsenkistje. Ga binnen. Ja, dat is de kleine naar binnen. Zit, er staat iets voor de deur. Wat is er? Er staat iets voor. Wie staat er voor? Ja, dat weet ik niet. Waarom kijk je er niet even? Ik kan het nog niet weten. Ik ga van binnen, maar. Oh, ik heb het al. Laat maar. Het is de plank. Hallo? Ja. Het is de... Hallo? Kan je de plank? Oh. Het is de plank. Kan je hem nog verzetten? Hé? Hey. Kan je hem nog verzetten? Ogenblik. Ja. Dat gaat wel. Ja. Kom maar. Ja, ik ben er. Oh. Ik moet even parkeren. Hé, gelukkig. Zo. Liebertje. Zo, deur. Oh. No! Oh, Zwieber. Wat een rommel. Hé. Wat een rommel allemaal. Ja, nou ja, zet het, als het buiten droog is, dan ga ik weer naar buiten toe. Je ziet er niks meer van. Stof in een blikje, het is zo gebeurd. Nou, ik hoop het maar. Hoor eens, Don Wiet ook nog. Jongen, ik heb de donkerrugje sowieso al niet vertrouwd. Wat een slag. Ja. Wat een geluk. Waar heb je het nou weer over? Nou, dat mijn wasgoed veilig binnen is. Je wasgoed veilig binnen is? Wat dacht je van mijn planken? Oh. Die moeten weer mijn... Wat moet ik nou het eten koken? Ik kan me niet wenden of keren. Nou, dat is helemaal niet waar, zeg. Je bent zo slank als een ding. Je kan overal tussendoor glippen. Maar ik... Jij, wat ja, doe nou? Ik heb de burgemeester beloofd dat de kast van mijn kap zou zijn. Nou, het wordt heus wel weer droog. Ja, mijn planken zien je bedoelen. Die worden drijf naast. Wat is het? Wat nou? Ik moet het eten van meneer maken. Nou, dan ga je toch eten van meneer maken. Dan laten we dat even door. Eventjes door, als ik even. Zo. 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 Wat nou? Ja, wat nou? Heb je een paar oude kranten voor me? Wie leest er nou oude kranten? Nee, ik lees ook geen oude kranten. Ik heb ze nodig om onder de bok te leggen. Onder de bok? Wat voor? Huh? Je gaat toch niet zeggen dat je hier nee, gaat zagen? Ja, natuurlijk, anders komt het zaagsel allemaal op de vloer terecht. Zo, en ik kan dat ding moeilijk doorbijten. Je kan me veel meer vertellen, maar hier wordt niet gezaagd. Je gaat maar zitten duimen draaien, hoor. De kast moet af. Siebertje? De kast moet af. Een kopje koffie kun je krijgen. Een kopje koffie kan ik krijgen. Alsjeblieft. Zo. Een kopje koffie. Moet kijken. Dat op dat ding. Ik kan even een koffie pakken voor je. Oh, in die kwaad. Bijna tegen mijn neus. Zo. Hier. Opzitten. Kom, koffie gaat er altijd in. Dan kan jij toch rustig zitten. Kijk, dan ben je even bij zitten. Net op tijd. Krijt op tijd. No. Zeg, luister eens even eens uit. Gewoon even gezellig leunen. Kan je niet even gezellig bij me zitten? Nee, ik moet het eten van meneer verzorgen, Zwieber. Nou, dan heb ik er ook gezin, maar dan hoef ik ook niet meer. Zo. Dan ga je gelijk door. Mooi, dit is een soort noodweer. Je stort alle pannen voor het fornuis. Ik stort alle pannen voor het fornuis. Ja, natuurlijk. Ik stort de pannen voor het fornuis. Daar ga ik aan de andere kant op. Ik sta hup, zeg één. Daar. Je lamp? Ja. Oh. Neem ik alleen je strijkding. Je strijkding. Oh jee, maar ook dat nog. Kijk nou toch. Zal hem even draaien? Kan jij erbij? Hup, zeg één. Wacht even. Oh, kijk, ik krijg een stoel op de mond. Weet je wat wij gaan doen? Nou, ik maak een wip. Een wip? Doe nou alsjeblieft. Ja, ik maak gewoon een wip. Waarvoor? Voor jou en voor mij. Ben je nou helemaal zo? Ja, helemaal. Ik ben helemaal jouw zwiebertje. Ik heb een... Ik krijg een voor... Ik ben zo klaar. Waar is mijn gereedschap? Moet jij eens opletten hoe ik dat... Zwieber. Maar dat kan toch niet in mijn keuken een wip? Natuurlijk, alles kan. Helemaal precies... Wat ga je nou doen? Wat? Kan je niks vertalen?
Is dat een wip? Ja, dat is... Of is het geen wip? Ja, maar ik denk dat ik hier ga zitten. Nee, dat doe ik niet. Jij gaat hier zitten? Nee. Dan kan je niks gebeuren. Laat je door mij adviseren. Jij gaat lekker zitten. Ik trek je naar omhoog. Dan kan je niets gebeuren. Oh. Ja? Vroeger vond je het ook altijd zo leuk om lekker te wippen in de speeltuin. Ja, maar toen was ik nog maar zo'n klein meisje. Ja, maar nou ben je een groot meisje. Dat mag ik niet hinderen. Nou ga je te wippen. Je gaat zitten hier in een kussentje. Ja, ja. Zo. Maar als meneer nou beneden thuis komt... Dan mag je lekker meedoen. Ja? Ga zitten. Zo, 1, 2, hup. Ja, ik zit. Hou vast. Ja, ik zit. Ik ga naar de... Weet je wat ik ga doen? Nee. Naar de andere kant. Dat doe je meestal met wippen. Het is wel gek en griezelig, hè? Hé. Het is wel griezelig. Daar ga je hoor, hou vast. Ja, ik trek ze langzaam omhoog. Ja, zie. Ja, voorzichtig hoor. Ogenblik, ik moet er ook nog bij. Ik moet er ook nog bij. Wacht even, ik zal het een beetje bijgeven. Mijn pijp. Mijn pijp van mijn broek. Mijn pijp van. Ja. Ja, ja. Hebben. Wacht even, ik zit nog. Recht zitten, goed. Recht zitten. Ja, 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 goed. En goed vasthouden, daar ga je hoor. Even. Hey. Nou. Is het wet of niet? Wat ziet mijn keuken er van boven gek? Lekker. Zeg maar. Hey, Het is een vlucht. Ik voel het in mijn maag, Zwip. Voel je het in je maag? Ja. Dat is jouw spannend en opwindend. Ja, maar niet zo vlug. Ik smeek het. Ik smeek het je. Nee, niet doen. 1, 2, even rustig. Nou, rustig. Ja, even rustig wippen. Ja. Zo. Hallo. Wat heeft dat te betekenen? De Veldman. Hé, dag Brom. Wat is dat gezellig dat jij nog eens eventjes langskomt. Ik vraag jou, wat heeft dat te betekenen? Wat zou die bedoelen, Saar? Je weet heel goed wat ik bedoel. Wat doe je daar? Gewoon wippen. Wippen? Gewoon wippen? Ja, kijk maar. En tot in het huis van mijn edelachtbare heer de burgemeester. Ja, waarom niet? In het huis van mijn edelachtbare heer wordt niet gewipt. Wie zegt dat? Dat zeg ik. En verhuis van de ding af ogenblikkelijk. Oh, vrouwenbeul. Wat zeg je ervan? Ik trouw weer samen de smaak in mijn nek laten komen, hè? Nee. Hoe niet doen? Nou ja. Hoe moet dat dan? Ja, hoe moet dat dan? Hoe moet dat dan? Ik wil nou wel weer naar beneden, Zwiep. Alsjeblieft, het is jouw schuld. Ze wordt helemaal duizelig. Dan hou jij je mond eens even dicht. Ja. Wacht eens even. Wacht eens even. Jij gaat eraf. Nee. En ik kom erop. Ja, ja. Ja, ja. Ogenblikkelijk fort, begrijp je dat? Ben je weg? Graag, zeg ik je. Graag. Qua jongen dat ik er ben. Beetje streken. Broer, schij uit met die flauwekul. Kalm. Saar, neem je kwalijk dat ik je met deze woestelingen leven moet laten. Bedankt. Ik doe het met een zeer hart. Oh, Zwiebert. Maar het gezag beveelt en ik gehoorzaam. Zwiebertje, alsjeblieft toch. Oh, alsjeblieft. Ik kom terug. Ja? Als deze woesteling met pensioen gaat. Ja, dat maakt nog uit dat je wegkomt. Ja, maar dat je wegkomt, jij mag al het praten. Dus ga jij met die flauwekul, zeg ik je. Kijk dan toch. Nou, daar zitten we hier. Wanneer lijkt je me er nou eindelijk af? Oh, hoe kan ik het helpen dat u daar in de hoogte zit, juffrouw Zuidwijk? Die had me lang naar beneden gelaten, maar jij... Oh, krijg ik soms de schuld? Ja, natuurlijk. Je had Zuidwijk niet weg moeten sturen. Nee. Hoe moet het dan? Ja, dan, hoe moeten we nou? Jij moet je afzetten, dan ga jij naar boven, dan ga ik naar beneden. Ik moet me afzetten en naar boven gaan? Oh, even wachten dan. Even proberen. Ja? Ja, zo. Ja. Nee hoor, nee, doe ik niet. Je kan niet eens wippen. Oh nee, dacht je dat ik van plan ben om mijn leven te wagen, juffrouw Saartje? Ik waag mijn leven niet. Ik kan hier toch niet blijven zitten, dat is in Juttemus. Jij geschoold, juffrouw Saartje. Wat heb je nou voor je mollige stoei? Hé, daar zitten we nou. Zitten we nou, hoe lang nog? Ja, hoe lang nog, hoe lang nog?
Nou, meneer de burgemeester, mijn kameraad heeft altijd wat bijzonders, hoor. Ja, zo is Wieber nou eenmaal. Dus Saartje hangt nog steeds in de lucht. Ja, tenminste, is brons er niet. Heb kunnen verlossen. Je bent er toch een kwast. Maar kijk, niet zo somber. Zo erg is toch ook weer niet. Nee, Dus de veldwachter heeft jou eruit gestuurd. Nou, het liefst had hij me eruit gesmeten, maar dat kon hij niet. Vanwege het zaar anders op de grond te smakken. Ja. Nou, kom mee. Misschien hebben ze onze hulp nodig. Ja. Mag ik mee, meneer? Natuurlijk, jij moet die kast toch afmaken. Maar denk erom, ik ga eerst alleen naar binnen. En dan, jij houdt je voorlopig gedekt, hè? Waarom, Neil? Daar heb ik zomaar redenen voor. Kom mee, tot ziens van de hek. Ja. Dag, meneer burgemeester. Het beste hoort hij. Jij hebt weer de pap behoorlijk bedurven, kameraad. Ja, wie zegt je bent al met de blaren zitten? Er zwaait weer wat voor je. Nou, jongen, jongen. Die Sweep, die kan beter op de kermis gaan staan. Dan verdient hij tenminste een dikke boterham. Oh, meneer. Wat zullen we nou hebben? Veldwachter, nou, meneer. Noem jij dat een rondje lopen? Nee, meneer, maar ik probeer je verzaakje te redden. Ja, Saartje de lucht inschieten bedoel je, hè? Nee. En weet je, vrouw Cornelia, dat je zulke grapjes met Saartje uithoudt? Meneer, nee. Nee, meneer, het weet ik niet. Dat dacht ik al, hè? Ja, stiekem met Saartje op een wip zitten, hè? Het staat je mooi, man. Jammer dat ik er geen foto van kan maken. Hm? Zo'n prachtig verjaardagscadeautje voor je vrouw Cornelia, zei. Oh. Zeg, Saartje. Ja, meneer. En waarom kom jij niet naar beneden? Oh, de veldwachter is te zwaar, meneer. Wat? Ja, ik zit hier al een kwartier. Wat? Ja, eerlijk gezegd, meneer, is het allemaal de schuld van die zwerver, van Zwiebertje. Dat is helemaal niet waar. Als je hem niet weggestuurd was, was er niks gebeurd. Nou, veldwachter, ga eens af. Nee, ja, laat mij dat op. Eerst gaan zitten, meneer. Hier zitten. Oh. Ja, zo. Zit u? Zo, ja. Oh, ja, zo. Eens proberen of je ook zo zwaar bent, Saartje. Daar gaat hij. Ik weet. Oh, vasthouden, Saartje. Ja, heerlijk als die jongens kinderen op de gaan. Oh, maar jij zo zwaar als ik, hè? Nou, veldwachter. Veldwachter. Bij Saartje er nou al. Help Saartje nou dan. Je verzeikje, ja meneer. Ja. Je verzeikje. Ja. Ga nu maar af, je verzeikje. Ja, zo. Ga nu maar af. Ga nu maar af. Ja. Ja, dan gaan we nu. Ja, en dan gaan we stevig vast. Ja, meneer. Ga nu maar. Zo. Ga nu maar. Ja. Zo. Zwiebber. Oh, niet meer. Ja, meneer. Dat is een prachtig knip. Ja. Jammer dat we hem niet kunnen laten staan. Wist u er alles van, meneer? Zwieger en ik hebben geen geheimjes voor elkaar, hoor. Nee. Oh, meneer. Zeg, is de kast daar? Nee, nog niet, meneer. Ik ben bezig. Ik ruik wat. Hé? Hey. Meneer, de boontjes zijn verbrand. Oh, ja, eet we toch geen boontjes, mensen? Maak eerst die kast af, hè? Ja, meneer. En als die kast af is, dan trakteer ik op gebakjes. Oh, ja, even maar. Mag jij meedoen, veldwachter? Wippen, dat kun je niet. Maar snoepen. Kun je als de beste. Oh, wat fijn dat meneer niet boos is geworden. Nou, hè, geweldig. En dat jij gebak mag eten? Nou, dit heb je maar weer aan mij te danken. Allee. Ja, opgelet. Neem de pose. Goed zo. Oh, goed zo. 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 Nou, mensen. Nog vrolijk lachen en hier naartoe kijken. Ja. Ja, kindertjes. Het is te pret. Ik ga er weer vandoor. Vanavond allemaal zoet naar bed. En nu tot weer ziens hoor. Ja, kindertjes, uit is de pret. Er weer vandoor. Vanavond allemaal zoek naar bed. En nu tot weerziens hoor. Dag Zwiebertje. Dag kindertjes. Dag Zwiebertje. Dag kindertjes. Tot weerziens.